Hanya ada satu pilihan. Jenderal Kaptenyan atau lo yang berkubur di tanahnya. Kulabo harus kita rebut kembali. Heren, de informatie van Le B blijkt dus juist te zijn. Jij rukt vanavond uit met 12 van je beste sluipschutters. Je weet wat er van je verwacht wordt. Hoofddoel is Toko Omar. De rest is allemaal bijzaak. Generaal, die gouden kogel die was echt belangrijk volgens de Oh ja, die gouden kogel. Vraag me nou niet waarom, Verburg, maar zorg dat je hem hebt vanavond. Volballen, spelen! Hou je gewichten! Vergeet niet, ons doel is alleen Toko Omar. Neem je positie in. En jij daar achterop.